Wij binnen zo leuk als een spin, omdat uw man zomaar als vuilnis aan de kant van de dik zetten worden. Ze hebben jaren en jaren werkt en dan krijg je hier het bericht van jongens, de stand gaat dicht. Nou, dat is weer net te verkrappen. Ten meer omdat verleden hier nog zijn we dat wij hier heel goed draaien. En dat uw man ontiegelijk goed hun best had die dag en heel productief binnen. Nou, dan liet je het toch zomaar net aan de kant zetten. De vrouwen hebben een brief in een vangrail voor de directie, maar het verzekerd bedrijf open te houden. Maar wat dat doel had? De kans dat het bedrijf open blijft in productie is nihil. Dat komt omdat de markt volledig terugloopt. Onze afnemers, allemaal zijn ze nu aan het reorganiseren en hebben gewoon op basis van minder opdrachten ook minder bestellingen bij ons gedaan. En daarom is het gewoon niet rendabel om de productie hier open te houden. In het brief vraag je de vrouwen om een betere ontslagvergoeding. Dit neem ik echt weer een fooi. Er wordt 3 maand het WW-bedrag omgevuld tot het salaris. En dat hoort dus in 74% van 1 maand salaris. Het eerste aanbod wat ik heb gedaan is puur op basis van de financiële middelen die we binnen Prins Dokkum hebben. En Severot heeft zich verdiept in onze situatie en heeft een goed aanbod gedaan en ondersteunt mij in een verbeterd sociaal plan. En dat is 15 maanden aanvulling op de WW-uitkering. De werknemers en de vakbond kennen haar hier net in vinden. Morgen wordt er staakt om sluiting van te komen en oors voor een beter sociaal plan. Een maandsalaris per dienstjaar. En hier werken mensen, 35, 40, 45 jaar werken hier mensen. Dan betekent dus als iemand hier 45 jaar gewerkt heeft, dan behoort hij 45 maandsalarissen mee te krijgen. Want u moet zich wel realiseren dat deze mensen allemaal in de 50 jaar zijn. Op het moment dat zij zeg maar uit de WW komen, dat is hooguit 3 jaar, dan zijn ze nog maar 56, 57 jaar. Dan heb je nog tot 67 jaar te gaan om in de bijstand te zitten. En dan heb je hier wel 30, 40, 45 jaar gewerkt.